Eerder liet ik al zien hoe je een witte auto kon kleuren en vandaag kleur ik een zwarte auto. Want om een zwarte auto nou te kleuren naar rood of blauw of misschien zelfs wel goudkleurig, dat is toch iets anders dan bij de witte auto. Om te beginnen eerst weer het uh, slopende kabij om de auto te selecteren. En natuurlijk alles netjes te selecteren. En bij zwarte auto's is dat misschien net even wat lastiger. Omdat de onderkant, de schaduw en de banden, dat die ook gewoon zwart zijn. En dat maakt het selecteren misschien wat lastiger. Nu heb ik tijdens het voorbereiden deze auto al een keer geselecteerd. En ik heb die selectie natuurlijk gewoon even heel slim opgeslagen. Dus ik ga die selectie gewoon laden. En dit is mijn selectie van de auto. Let erop dat ik bijvoorbeeld de luchtroosters ook niet mee geselecteerd heb. Die moeten gewoon een zwart blijven. En wat ik nu ga doen is gewoon een aanpassingslaag maken op een volle kleur. En ik kies bijvoorbeeld deze grijs tint. En waar we de dekking de vorige keer nog hadden staan, op uit mijn hoofd gezegd kleur doordrukken. Ja, je ziet dat dat geen effect heeft. En ook de andere donkere laagmodussen hebben ook geen effect, omdat zwart eigenlijk gewoon al hartstikke donker is. Maar lichter heeft natuurlijk wel effect. En je kunt kiezen voor bleken, die vind ik zelf op zich niet zo aardig. Maar je hebt ook lineair tegenhouden en die vind ik net iets mooier uitkomen. Vooral in de naden. Dit is bijvoorbeeld lineair tegenhouden en dit is gewoon bleken. Het is een kwestie van smaak ook. Dus ik ga gewoon even voor lineair tegenhouden. Nou, dubbelklik je op de kleur, dan komt die terug, want het is een aanpassingslaag. En natuurlijk geldt hier in de kleurenkiezer: als je onderin blijft, dan gebeurt er eigenlijk niks. Dan blijf je in zwart. En ga je naar boven, dan wordt die lichter en lichter, totdat die uiteindelijk wit wordt. En ga je helemaal door, dan wordt die te wit. En ga je naar rechts, dan komt er kleur bij. En ook als je aan de rechterkant zit, geldt met kleur. Onderin verdwijnt de kleur, wordt hij weer gewoon zwart. En hoe verder omhoog, hoe meer kleur erbij komt, totdat je het zelfs helemaal uit kunt bijten. Stel dat we bijvoorbeeld eens voor, uh, ik noem maar wat, deze rood tint gaan. Je ziet één klein probleem. Althans, je ziet het misschien niet, maar het is er wel. Het is eigenlijk gewoon net even het verschil. En dat zijn de naden. Als ik bijvoorbeeld eens inzoom op dit stuk. Je ziet dat de naden eigenlijk gewoon helemaal opgevuld worden met rood. Want immers, ze zijn in het origineel zwart. Alleen je wil eigenlijk die naden wel een klein beetje terug laten zien. Ik maak gewoon een nieuwe lege laag. Dat kun je ook doen met Ctrl-Shift N. En nu is het eigenlijk zaak dat je gewoon met een penseel, een zachte kwast, gewoon netjes gaat schilderen. En je kunt gewoon op de nieuwe laag over je naad heen schilderen. En ik doe dit even heel snel. Maar je snapt op zich wat de bedoeling is. Die naad die komt opeens terug. Dus ik maak dit even ongedaan en ik zoom uit. Ik had natuurlijk al mijn naden al een keer getekend. Dus ook die had ik geselecteerd en die selectie kan ik ook inladen. En die vul ik in dit geval met zwart door op Alt Backspace te drukken, want zwart is mijn voorgrondkleur. En met Ctrl D maak ik de selectie ongedaan. En je ziet hier mijn naden lopen. Alleen dit is natuurlijk gewoon veel te dit is lelijk. Dit is te zwart. En ik kan gewoon de dekking van de laag veranderen. Tot om en, en bij de 35. En nu ziet het er alweer veel natuurlijker uit. Maar je ziet ook goed het verschil als ik het bijvoorbeeld uitzet. En ik zet het aan. Het maakt het even net wat af. Bijvoorbeeld het tanklepje achter. Dat krijgt net iets meer contour. En vind je het nou te veel? Zet je gewoon de dekking nog een klein beetje verder terug. En op die manier kun je dus gewoon je auto kleuren naar wat je wil. Als ik bijvoorbeeld voor mooi donkerblauw wil gaan. En zo kun je de kleur van een zwarte auto in een handomdraai aanpassen. Maar ik had ook nog voorgedaan hoe we een goudkleurige auto konden maken. En dat is heel makkelijk. In plaats van de dekkingsmodus lineair tegenhouden. kun je ook kiezen voor kleur tegenhouden. En hij krijgt dan opeens een hele andere glans. Als ik nu een geeltint uit zou zoeken. dan lijkt het wel of mijn auto gewoon goudkleurig is. Eventueel hier met een grijze tint zou je kunnen zeggen van het is chroomkleurig. Maar ik hou het voor dit voorbeeld even op goudkleurig. Echt mooi goudkleurig vind ik hem nog niet. Maar dat kan ik met de laagstijlen nog corrigeren. Ik dubbelklik op een leeg stuk in de laag en krijg de laagstijlen. En trek gewoon deze een klein stukje naar links. En dan hou ik de alt ingedrukt, kan ik hem uit elkaar trekken. De techniek die ik nu gebruik die heet overvloeien als, wil je daar meer over weten, daar heb ik al een keer een filmpje over gemaakt. Dus kijk dat rustig aan. En zo breng ik net even dat kleine bleetje zwart en wit terug. En op die manier maak je dus een auto die goudkleurig is of verchroomd zou zijn. En als je daar een gewone kleurtint in zou pakken zoals rood bijvoorbeeld, ja, dan krijgt die ook een beetje dat chrome look effect. Dus dit zou ook kunnen werken op velgen, eventueel bijvoorbeeld. En op deze manier kun je dus een zwarte auto kleuren naar wat jij voor ogen hebt. Ik zou zeggen: ga lekker aan de slag. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En doei. doei.